Ja, dus True Media is nu thuis bij mij hier. Het is een jong mediabedrijf en de actie nu een aantal lezen voor interview. Maar door samenloop van omstandigheden hoeft het al lukken. Ja mensen, dus dan ben ik bereid voor het op de vragen. Dus dat is maar een actie. Ja, want via een media of van een carrière precies seks aan. Dat is niet door die familie. Trouwens, als je media lijkt vijand, dat is niet mijn probleem. Niet als je media lijkt vijand. Oké, Grand Tangi, in Masra Belford, voor je uno a occasie voor kan Taki Nanga yun al fecha café si at adiro ante sabi toch voor een gesprek die si maar uiteindelijk de mata geduld, chin patiëntie, maar betekent me altijd Taki patiëntie dat je si mira bere. Ako met feit toch, Stephen Meyer toch sa bakut toch. Oké. Abi paciência sa si mira bere. Ja, ja. Stephen Meyer bare tro. Ja, ja. Ataki viu uma fu se tenaten. Ja. Stephen Meyer pode pouco toch. En liberté. Ja, ataki ko muito pouco. Ja, ja. Nós amamos met muito pouco. Ja. Oké, dan we beginnen aan eerste one, Masra Belford. Faf you money Masra Belford. Alang kami na sige gado ay go sa. Ego, saf. Oké. We gaan actie fi in een château PC voor nek de volgers van kanaal die zie voor kan sabi suma na meneer Belford. Oké, we proberen horen château. Ja. Er verhaal erachter. Ja. Maar dat niet met dat ik bij diverse media. Ja. Die profielschetsen ook. Ja. Autobiografie. Edward Belford nou de chief voor zalig Amanda de Moro. De mevrouw Bernadetta Fanan True Edwards. En wie als een van de chief. En we hebben er maar 11. Die maakt me op Marwega. Ik heb een Saramakaanse vader. Dus ik heb een mix tussen Saramakaanse en Okan. Ja. En ook een foto, ik dacht midden jaren 60. Ja, we boeien. Ik dacht, hij moest de 68 of 67. Ik kon een foto. Ik ben geboren 65. Dus dan, vanaf toen ook een foto struggle. En ik heb een struggle, hier die ben een struggle. Ik ben niet gaan scoren, ja, een foto. En ik ga naar de universiteit, in Haarlem. Ik ben doctoraal rechtenstudent geweest en nu ben ik meester in de rechten. En nu ben ik parlementariër, maar voor dat ik ben de minister 2012-2015. Ik ben gehuwd. Ik heb 3 kinderen, 2 jongens en een meisje. En die heb ik een boom. We leven en we gaan ook graag aan het Libië. Dus ik ben gehuwd mensen. En nu in Libië in een volksbuurt. En dan kon ik foto naar volksbuurt bij Libië. Alla den buurtype, de Maikarno, Land van Dijk, Abrabroki, Koliwe, Namgolamweg, met de Lipsakba, Konostrati, allemaal met de Lipsakba. En nu settle na de straat met Boiti, al langer dan 40 jaar wel Libya. Ik kon Libya, ik dacht begin jaren 70, midden jaren 70. En nu boom ik ook zo, die zeg ik boom ik ook zo. Nanga mi gezin, toen ik erin ballen op mijn haar godoro. En we hebben gezellig, ja. Een gezellig buurtje. Ik vertrouw me aan Taki. Ja, volksbuurten, de mijn kar en ghetto buurten aan een boombuurtje. Mie net dat ik niet ghetto buurtje naar boombuurtje. Boel die is maar dat. Alle buurtje op weer dus maar. Ja, maar toen zei ik met voor Libië. En dan afvallen ik op naar jou. Allemaal op Belford. Omdat Belford, ik was aan voor Libië. Maar uit de jungle, kon een foto, struggle naar foto, kon een look toe en ik
allemaal saptak Belford en bestaan. Ja? Terwijl dat interview ja, met Taki, net met boven naar scoren, OS hockey 2, dat is naar Ramgolam weg, voor motivatie. Al 11 jaar doe ik motivatie, scoren ik kan niet. Eerst van mij wat kan doen. Van Marawene tot de Keri, van Paramaribo tot Sipaliwina. 100 scoren die op. Altijd op uitnodiging. Ja? Voor schoolleiding, voor motivatiesessie. Dus Johnson, voor jou komen we de nou scoren op de hockey 2 op de motivatiesessie. En daarna staan ze aan Taki in het jaar op de sportman toe. We doen sport, voetbal we play, maar we focussen morgen bij de gereglate tapu, karate sport, vechtsport. En dat we behaalde hoogste graad, zwarte band. Later ook toe, we win om een prijs naar Amsterdam, 3 maal, Surinaams kampioen. Ook toen we bij naar school toe bij kast 20 jaar. We werden ook toe december naar school toe bij kast 20 jaar. Die zelfverdediging, aanhoudingstechnieken en tactica. We werden naar werving en selectie ook toe. Even zo lang, bij kast 20 jaar. Dus dat nam ik samen Taki in het nietje. Heeft er een vraag, dit is wat activist Facebook? Ja. Ja, oké. Bedankt voor uitleg. Wat ik als periode, even meneer Belford, luku je periode, Nanga periode no. Samen meneer Belford het Taki. No. Direct, ik ben botak mijn bouwen die naar school te doen. Zei je? Een discipline zakken we helemaal. Een burgerij naar vertrouwen worden naar school. En wil ik school die maar vertrouwen, je kan niet. Allemaal er, hè? Dan kun je niet nagesproken. Maar zal ik van mijn filmpjes, zal ik van mijn jera verhalen, dan ja, behandelen die de school te zijn. En een discipline is dat als ik kan doen, maar je komt dan een beetje barba, die tatoeëring naar de skin, samen bij de mogelijk voor de controle is eigenlijk verzaakt. En daar krijg je allerlei invloeden van buitenaf. Ook als goed is. Die dient bij kast 20 jaar, want afgebroken. Nooit wanneer ik kies strafdienst of kies straf naar school. Dat ik ga korpsrapport, korpsstraf, nooit. Altijd met, trouwens de massa samen dat terug. Altijd met de netjes. Niet altijd de breedje. Uniform altijd netjes. Hoofdvaar altijd netjes geknipt. Ik onderhoud me niet uiterlijk. En niet met dat sport, het is ook goed. Tel ik nog met dat sport. De sport het niet doet aan dienst. En sport het niet doet aan dienst. Zijn machine is, ik vind het jammer, maar ik kom binnen, jonge mannen, jonge vrouwen. Maar ik opleiden als je dit schweer, ik weet het, maar men traint niet meer. Terwijl het op zo'n mooi centrum, ja, dan komen we in de straat 15. Bij alle faciliteiten voor onderhouders kind. En het is jammer dat jong scoutman, jong scoutkoman, nee, met gebruik voor de sportfaciliteiten voor aan die raden. Er is ook een zwembad daar, toestellen voor als kind in shape. Er is een trimbaan daar, de toestellen samen met een ex-inspecteur en die held. Nu komt een adviseur soort toestel moest komen, een toestel moest komen. Ja, dip toestel, je hebt apenrek, je hebt een traptoestel dat je kan onderhouden je buikspieren. Ja, maar jammer dat de scoutmannen hebben gebruikt van de faciliteiten. Je hebt een goede sportzaal daar, zwembad is er ook. Dus eigenlijk, als scout doen, de scout moest regelmatig gehoord in conditie geraken, maar dat zou niet gebeuren. Jammer. Ja, dat is een Taki. Nogmaals, het groot van het politieapparaat werkt goed, maar je hebt
altijd een paar rotte appels ertussen en een pora moet je ook geschoten. En dat, die mensen moeten aangepakt worden. Oké, Grantangi. Dan meneer Belford ben de politiek van meneer Belford kom in de politiek, want los ik ben de school toe en opeens je trouw minister. Dan bij de verkiezing van 2010, ik ga doen een rechterstudie voor de rechter, maar dat kon lukt niet, want ja, eigenlijk van het systeem die Masra, ik heb wat Koreawagi, en die Koreawagi bouwt die bij Boro, of ja, bij jou Oru Koreawagi, bij jou Matador. Dus nu heb ik de rechter, dan moet ik dat doen. Dan ga ik maar griffier worden. Dus bij de griffier en opleiding 2010. Ik zou dag september 2010 beëindigd worden tot griffier. En toen een politieke partij ABOP actie betrokken directeur justitie. En zo nu kom ik aan mijn kwaad. En ik ben naar politiek, het directeurschap dan ben ik 2010. En dan ben ik op de directeur delinquentenzorg. Ja, ik dacht 2010 tot 2012. Vanuit de andere directeur delinquentenzorg. Ik kan stap voor de minister de actie niet. Dan ben ik minister. En dan 2012, 2015. Eerst na hier groot op de Samsung en Belford. Nee, moet je aan worden komen. Allemaal bij baat voor aanpak van criminaliteit. En zo, de man moet op zo'n niet op de man die moet bijna terug. Tigri barba. Ja, tel ik nu aan bijna dat weer. Oké, lekkie minister. Saben de more big challenge lek minister. Belangrijk zijn die idee in dat criminaliteit. Dat bide van de more big wel. Maar die we trouw minister toe, want die zijn bij de Masra. En dat bide stichting autosrechten Suriname. Ja. Wallen maar vergeten. Ja, ja, ja. Ja. Dus als stichting dat die onder leiding voor Prem Ramlal. Nu een radio en televisie zijn er op de rust. Alla de man bedien paniek. Ja. De man eigenlijk de man draait op morgen. Schrijf even wat met de bedrijf die dus op morgen en zo. Ik heb een probleem. Ik kies aan mij tap dat. En no one man de bewinning voor Prem Ramlal. Alla kies aan gaan kultu aan mijn bewinning. Zuiver. En dat ben de one testcase die nu. Ik was nauwelijks minister. Ik dacht, ik ben een woensdag nog. En dan donderdag, ik dacht dat ik gebeld werd als ik donderdag dat ik door Clifton Limburg zou beginnen dat SRS van mijn bureau. En ik dacht, maar bij mij dat ik een probleem de minister. Zij kan doen. Want meneer Ramlal beslacht op de salarissen voor de man SRS. Trapanti over veiling, SRF, rapaar, dus gaan dat allemaal bedoelen. Bedreigen. En nu bekies ook toe de radio en televisie eigenaren naar nu. Zelf niet eens aan de minister de man, maar aan de leider voor ik dacht meneer Wellen, meneer voor de directeur appeltie, die ook toe. De man kon naar accent dat niet. Nu dat is wat ik minister. Toen moet ik arki de man dan moet ik maar tak luisteren. Ik doe maar weekend. Maar kan weekend nog gaan oplossen. De man nou een briefie. Want allemaal zijn go Ramlal en Yang. No man dan ben je niet van me. Ik tak relax. Nu las het. Dan moet ik gillen moet ik geren op klef. Nu al las het probleem is. En dan wordt het briefie wat. Ik kan het kopen met hem. Dat is dit man. Dat is je niet op ons toch. Volg dit man las het. Maar keus is voor wat
heel moeilijk en ingewikkeld ding. Ik ben zodanig dat het eenvoudig is. Dat na keus. Ja. Dan ben ik al weekend naar onze moeder, ik ga ook direct met de secretaris komen. Ik heb een papier voor me aan mijn vrouw. Ik heb een papier die in mijn script toerekenen. En daarmee lukt het. Je kan wat dat is naast aan mij. Ja. Gaat je voor dat brengen. Laat me tekenen dan. Zie dat voor de meneer Ramlai. Maar daarmee lukt het niet dat mooi. Dat is niet dat. En je brengt het naar oplossing. Want alle afkati proberen. Alle gerenommeerde Afghanistan die dat zijn aan het proberen. Samen tak jana territorio kan golukunen na de dagbladen. De cases samen kon dat doen. Allemaal proberen ba. Ja. Ramlale wint allemaal. Dus uitgerekend de man godel van uit dat Ramlale o wint niet toe. Dat moet dat gebeuren. Tekenen zijn die. Die Ramlale kies een stuk. Hier Ramlale lullen naar doti. Maar la voor machara stuk die afkati in barwam begin la voor. Dat is nou moro don san sa chine libi. Telek no. Nooit moro sa chine opo. Die stoppen. Dus je ziet dat voor aantal dreigende sansa de no de. Simpele oplossing. Ja. A criminaliteit, van wie? Allemaal bij Bari. Dan moet dat gewoon ook toe. Kan je vergeten? Allemaal vergeten. Die Masra santo kibede. Met midden. Ja. Je dat kibede asra na. Ja, ja. Is dat samen Taki? Of samen Taki, je herkennen direct. Alan neti, 2 tot 3 zwerver de man bij het hoofd. Ja. Ja, zo schrijf je maar ben kilo aan jata. Ja, toch een boy is beko vergeten. Ja. Maar ben ook altijd jaf. Ja. Nu dat begint de man, de man gwanga maar even. Ja. 2 tot 3 zwerver de man bij het hoofd Alan neti. Ja. Criminaliteit bij de sky high. De man Bartak santo kibede of de boeminister. Mek de man pot de criminaliteit zijn voor die santo ki. Nanga dit misseer ngasi. Dat houdt het op. Mistop akiri voor de zwerver. Dan go naar school toe met kennis, met minister. En doe met Guardian bad boys, de man zei play bad boys. Dat ook kom melden aan. Ik tapu na nga ogri ni den tak u vergit dat we play met pigri. Barba. Zo aan de kota. Zo aan de kota. Op leiden staat er met de uitspraak. En met dat kom melden aan, kom melden aan. Alla massa doen wat ze kom melden aan. Santo ki John Perigeri. Nou, dat is wat. Dat kun je altijd modamenten. Maar dat kan rotzooi zijn met dat dat normaal nog komen laten. Niet dat mikar de man en de massa van elkaar. De man komen laten. Wel. Dan bakka elkaar de man laten. Ak nu sabe fap tubarki of comedie criminele komen laten. Roof naar bij roof worden Masra. Is dat niet? Allemaal bij Bartak, ja, dat de doodstraf moet weer ingevoerd worden. Ja. Ja, dat nam... Niet pura doodstraf uit het wetboek gestraft. Dat na vooral zijn de minister voor Defensie toch? Mi Matura. Ja. Mi het wordt Belford 2015. Mi tjara het doodstraf op pura naar het parlement uit het wetboek gestraft. En de aanpak voor mij is zodanig dat hij Ronald Nobel en de man van Interpol namelijk een big scout orgaan voor je kunnen tappen. Ronald Nobel een chartervlucht is op de jet toch? Ja. Special jet dan dat allemaal free kon als om Belford op Amadisi. Dat kan volgen om mij aan mijn kon als ik zeg me aan hem. Dat was 2013. 2014 Interpol wordt op 100 jaar. Dan mag kon kantoren naar minister.
Dan moet ik aan mij nodig uitgekomen naar 100-jarig feest voor Interpol. Eeuwfeest voor Interpol, naar Monaco. Ja, Micha, afelo veel wakker naar Monaco go in een kantoor. En van Interpol hoofdkwartier. Ja. Nou, dat ben je naar Lyon. Interpol hoofdkwartier naar Parijs, naar Frankrijk. Frankrijk, Lyon. ja. Dan moet ik drapen. Dan was stel me voor aan de man voor Monaco, Prins Heinz Albert II. En wat dat voor. En hij valt nog iemand met me, hè? Ja. Nou, dan ga om een duizenden waggie naar een leven. Nou. Wat man van ghetto. Ja. Je tak ghetto op wat die gaat die verladen. Volksbuurt. Ja. Volksbuurt van Flora Boy, van Rangoman. Ja. Maar mag me patapsiko. Isabi? Ko seti sa de man maar set ja. En dat niet doen. Dus dan kies 2015 ik ga ik mijn Interpol paspoort naar Lyon. Naar Frankrijk. En dat van een man jaro zo passar. Traman no maar reizen omdat de man het op Interpol leest. Mami, alles in bekend van een paspoort. Maar sorry, ja, waar is het? Ja. Dus Een biggie wereldorganisatie. Maar een biggie scout orga heel groot taboe. Maar dat 190 countries lid aan de Interpol. Nou, waar is dat? ja. Maar kroning is dat niet hoor. Ja. En hier heb Masra vanaf 2012. Dat is een scorekaart, motivatiesessie, daar. Hoe komt die idee? Ik ga door het. Ja, want eigenlijk dim ben je next mee ben Taki de motivatiesessie no be godoro man no dim contact aan dan meer tak in gonas kolom dam tak oké. Dus moet de Belford te tandu at auroko dat doro. Alla jaren, tenminste was af te scorekaart. Oké. Ik go alle districten ba. Oké, dus like moro bigi challenge ben de a case voor muziekrechten. Ja, 6 uur. Voor 6 uur. Ja. En een hoogtepunt. Na bekroning. Een bekroning. Ik kies een Interpol paspoort naar Lyon. Ja. Dat bureau allemaal beren. Oké. Dat ujering. Dat we kiezen op een gegeven moment. Meneer Belford Finance in een assemblee. Vast aan dat go, want ik ben de minister. En later die Trump assembleelid. En zo hoe volgt Taki? Ik ben de volgens mij lijstduwer. Laatste matapaleis. Hij heeft dat me vertellen. Ja? Hij heeft dat me vertellen. Oké. Dus dan moet ik het op 2012, 2015 verkiezingen nader. Ja. Dan apartheid, Sen-Carmi, de bestuurder Sen-Carmi, dat hier en nog. Ik moest leuk voor potita pleitje. Ik moest zo pleitje, maar dat deed alles. Dat nou een goed place. Meteen dat ik mijn man of minister toch, en mijn soort dat ik mijn toch. Voor de rest, ik ben afgedekt, maar ik politiek moet dat ook niet aan mijn patiënt. Dus zeg maar, ik vergeet me nu, waaronder de voorzitter, alleen maar dat no. Doe je maar morgen. Hoe de afhankelijk voor jou? If you go dede, ja, je wordt straat de mathematica. Dus je naar Messi. Messi Abob. Ja, die de mij vergrijs me. Dat is de mathematica no. Juna het belangrijkste minister voor me. En dan je bepaalt morgen. Nou, we bepaalt. Ja, maar we hebben zo dede. Toen, takabu, we gaan ook zo met de conferentie. Ik ga me bellen, maar takabu nog probleem. Dan, we moeten niet voor wat. Kapalees. De man tak no, you know, lijsttrekker. Toen we gaan misschien bezig aan lijsttrekker, lijstduur tot positiëren. Ik ben de muur ook gewoon, ik ben de muur ook voor de kandidatenlijst.
Met daar ook of zo maar zonder voor maar dit ik kan zeggen criminaliteit. Aanpak belangrijk, een mindshift zijn brengen naar de criminelen belangrijk. Ja. En een behandeling, een bejegening voor de man in je anukba. Dat was voor mij belangrijk. Maar de man alibisma, alam dat maar kiro maar dat in steeds koud go suta maar kiro dat ik denk dat kilos een probleem. Nee. Volgens amakira man, je moest maar brengen maar tot andere gedachten. Dan ben je goed bezig. Dan ben je preventief bezig. Als je wacht niet amakira man, dan ben je laat. Eigenlijk laat. Maar goed, ja. Dat Toriko, dan mina sabi, dat qua missie, ben effectief positie 1 in Abo. Van minister van de Sociale Zaken. Ja. Toen moet ik mijn effectieve positie. Amafo. Effectief bij heftig. Oké. Moet ik mijn effectieve positie. Toen de Gary Laiwan toe aanhangers van in bus Chago naar Flora, Abo Patacentrum hier op Flora. Pe die money be parati drape na afvergadering dat die. Wie dat zou morgen, maar er was een. Misa afvergadering dat die want missie Brunsi be parati money de later volgens mij je kon dat je taki mina furu er masami abi me parati. Machari guje teori. Ik weet niet meer, maar ja. In elk geval. Ja. Als jij ziet bij de Laiwan toe aanhangers van vrouw weer camouflagepak. Dat zijn op zat dat petit van de kiespositie nummer 1. En dan, midden bij dat volgens mij vergadering dat hier. Dan aan bestuur zijn Cardi, één. Of dat is ook morgen vast aan Goya. Maar in elk geval, als aan Taki, oplossing nog komt. Dan die we op het gramang die zie Bonofelanti. Dat was maart 2015. Een paar weken voor de verkiezing. Nou, dit heb ik naar Phuket, ja. Bij de Okaners. Dat gramma poti moet hij naar Phuket gaan. Dat is een man gramma. Dan moet ik dan een Bob voorzitter. Maar voor dat toe. De Bob voorzitter. Carmen bewust door een camera pa maar bij de. Ben je Alice na Adina de man door zo propos. Dan mag Carmen go naar camera. Mina maar was dan. Na bedilantje pa. Dan moet ik keren dan. Met potina nummer 1 naar Paramaribo. En Amafo bij na 17. Maar Amafo no 117. 17 na laatste plaats, hè? Ja, ja. Awan 1. Dan Puri voor 1. Dan Potigo na 17. Dan Amafo kona 1. Toen moet hij maar tackle kona. Bravo nooit meer corrido. Maar dat niet. Dat nooit meer geef verkeerd advies. Dat pode jij sabito. Maar dat poketi. Dat kan zijn dat doe jij sabito. Na grandma we go potito bono felati sa de minuto. Na ewe potito in dus in forget dat die sto. Maar dat niet. Dat arki samotek. Dio doa sandati. Dio pour mi voor 1 pota 17. Abop olasa verkiezing. En bakate abop lasa verkiezing amafo ook kwe. Mino gwe mina ga yo taina las beto. Maar to sa mi tegi jantide. Na puketi. Amatak no ma o bini. Mi tak me tegi yo. Mi tak mi na feti na goro tapsali. Maar mijn voorspel die is opstaan. Zo gezegd, op Bopoda Puketi, een foto, dat elkaar was zogenaamde bestuurvergadering kon hebben.
Want toen moest je leden bij deze zoeken naar een bar, naar laatste lezen, die dat die enzovoort. De Goda 1, de Belford Goda 17. Dat allemaal voor bewaren. Dus dan, als dat dan, nou goed, de verkiezingen. Voor de verkiezingen, al naar de verkiezingen. Maar voor wakker alle de president Paramaribo met propaganda. En middag, als je de matak mim gewoon in buurt go met dat kan zaak middag doen. Middag gado e bepaal alles. Nou, if gado wani mo kom binnen, if gado no wani mi no kom binnen. Dat gado no waar rechtvaardig gado. Ik kan dus say wani. If gado tak ano you, ano tro you. De man wan bribi mi. Pam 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 verkiezing hori. Verkiezingsdag, alle de stembureau naar Paramaribo, maar voor defense. Zolang je ook afkomt stem, dan mag je graag niet stemming 1, stemtap 1. Dus in feite, ik moest niet stemmen. Fostro, baka alle stemming, je mateert de stem. Fostro, al lijstduwer komt binnen naar Paramaribo. As Masra direct numero 1 no kom. No kom binnen. Asa fala fali dat niet was je. Ama voor me. En daar zit dat niet voorspellen kan uit. Ja. Gado no me grap na gado. Gado no warak vader gado. Wala masa no e bribi, de dag bribi. Maar alle de sasa e psano no mi be voorspel toe. Oké. Dat ben de ubevolgers aan het toe. Als aan ben de een verrassing. Ook toen Taki a prinses. De vallen bekare prinses. Warrior princess. Ja, warrior prinses no kom. Maar Tigri Barba kom. Maar oké. Hoe volg je beweging in de assemblee? Je bent de echte active fighter in de assemblee. Maar wat opvallend was, volgens mij, je na enigste man samen kan zo moeilijk gebouwd zijn in de assemblee. Want op een gegeven moment van mij bouwt ze bij Freddy Serif in de assemblee op Belford. Vijf prayers aan dat hier. Oh. Ja, met de eten, met de kast net toch. Gado na waar ik vader verder. Zolang je de nanga gado, je dan vrede next. Jere, zei de libis mijn vrede. Maar u weer aan mijn ching. Mina weer aan mijn ching, ik kap. Abeleid samen voor aan. Dat niet doen. Dat allemaal, als je maar zelf weer is king, geen probleem. Maar ik doe me ook. Dus, en allemaal vrede, hè? Allemaal, moet je niet vrede, jongen, die stem. Nou, niet vrede. Gado de dan aan mij, zij niet vrede. Je nou vrede, wat liefst maar lekker is. Vooral even nog kost aan mij nog beledigen, mij nog vervoeren, man. Meneer doet drugstory. Dus, oprecht, meneer bezig. En meneer mag leeg meneer buiten zeggen, ik kan maar naar dit jaar. Maar, hij moet nooit je vijandschap houden. Ondanks alle de zaken die doen aan een man. Dan ben ik in het parlement en dan ben ik in Odi. Serieus met tegen je. Als je hebt deze secretary die man op het parlement, dan mag ik. Dan mag je als je hebt die dat in koffiekamer, dan mag ik in Odi. Amore opmerkelijk hoor. Na laatste die van man die volgens mij in de assemblee daarmee ik weet de MX zo ja man. Ja, niet goed. No maar dat deuratief change ik goed aan man. Dat mag gewoon toch. Dat goed. Zij ben goed aan man tak junior kom hoor. Je mag goed. Nee afwas wij goed aan man. Nee, op dat ben je allemaal bij de in de houding. Ja, maar dat je goed aan man zo. Pas ik die wou snel auditen. Ja. Maar zou je dat betekenis van goed dat? Niet goed, niet maar die niet goed. Oké. Niet goed, dan tel ik nog boter zijn tak aan mij. Ja. Ik go met dat was aan de ABC allemaal te kasan voor de eigen rechten. Ja. Boter heeft me al zeker 11 keer laten roepen. Hoe? Voor Taki. Ja. 11 lees ik bij boter zijn.
Waarvan Bota bel met toelezen. Met je verschil, hè? Ja. Ik heb 5 jaar lang het beleid van Bota aangevochten. Ja, die vallen aan. Mijn eigen neef, de nu vice-president. 3 jaar. Maar het kan niet worden. Met je de verschillen van karakter van de mens. Dat is maar Paiman schreef ik aan de assemblee in Amerika. 14 december 2021. Dat door die Kaster, Backfire Jaman, Jason Pinas gevallen. Oh ja. Mijn eigen neef, hè? Ja. Maar is dat nu? Dat is dat nu. Ik heb mijn abaport net kan gaan minuro de. Maar 4 jaar lang. NDP had 26 zetels. Terwijl mi wees in Berikeri in parlement. Nanga alla 26 mi betak. Amsat Abdul, Duki, Missy Kaba, voorzitter Simons. Nanga alla mala. Ook de buitenparlement. Karkom. Dammer, va dammer niet. Osi. Oostburg. Altijd de boot bij het parlement Osi bij konto. Altijd Osi takana met. 5 jaar lang. Tel ik no Osi takana met. Maar ik heb mijn abba voor net takana met. Omdat ik val den kado aan. Oké, kom ik ching dat we upsa ministerschap DNA DNA 2015-2020 Nanga DNA 2020-2025 5 in het. En we vergelijken. Dus attent voor Bouterse en nu attent voor Santoki. En we lopen aan fractie voor Abo. Middelen van fractie voor Abo. Ja. NPS heb ik 3 leden, BEP heb ik 2. ABOP heb ik 10 leden. Ja. ABOP fractie, dan wordt een shock fractie in het parlement. En ik tegen dat ook toe. En mijn lees me tegen dat. Ja, zei dit dat. Omdat ze doen niets toch, ze zijn jaknikkers. Trouw ik kon dat eens de heer die ze zou stem noemen. Trouw ik kan teken naar wakker bij. Wanneer je in het huis van het volk zit, zitten die daar om een partij te verdedigen of een voorzitter te huilen. Je zit daar, is door dat van belang van volk. Daarom mag volk wat je dat bij. En of nou je partij dan maakt die, met de regeerverantwoordelijkheid of niet, je moet roken die afvallen. Als je nou doet dat die, afvallen kan je af naar mij. Is dat parlementariërs die doen nu? Dat heeft de man wat aan de straat. Afvallen de saptak die naar parlementariër. Mijn durf dat men go wat aan de straat. Nou, laat zien. Volledig heb ik wel asset. Laat zien. Je moet met je schrijven. En dan een partijvoorzitter komt met je aan. En dan een parlementariër met je schrijven. Dat je moet dienstbaar zijn naar het volk. En dan met je schrijven voor het volk. Of voor denk voor misleid het volk. Je moet je dienstbaar maken naar het volk toe. Waarom dat is je barbaar doen? Nooit door het parlement. Nooit door het ministerie. Maar je moet saben morgen allemaal. En ik tegen een voetbalwedstrijd. Je moet nooit play voetbal. Maar je moet play morgen Messi. Die mannen moet je niet voor een serieus aanhouden. Want je moet in een arena. Dan was hij of die na arena ete, dat je aanzak zo je doet of dat hij moet doen zo je doet. Maar dat in horbo. Alla trama zijn barbari na sisi, na fu. Trekken aandacht zo gedaan. Mek poten mo dat kan dat more erg more de massa de.
Ik ben die naar Machtcentrum toch? Ik ben naar parlement nu toch? Apartheid niet de regeercoalitie toch? En omdat de manier doet boongo met dat volk, mi een Taki. Dat na mi wordt. Dat if de man wil raak, I'm sorry. I'm sorry. Mi de in dienst voor volk. Mi de dat even go adoreren aan voorzitter. Of apartheid doen een fout zijn die dan mijn bescherming. You know for me. Dan heb ik een eet afgelegd. Michweri in het parlement. En nu word ik naar eer en geweten. Die als er een volk. Nog die een voorzitter. De voorzitter kan worden. I don't care about that. Partijleden kan worden. Meneer Sparangade. De opleiders aan Minyang. Meneer Sparangade, man. Een volk moest hebben. Als er een volk moest hebben. Maar wie dat me go? van je pre, want u ziet intra situatie, u ziet de man voor man als die no be join a coalitie moro. De man bijvoorbeeld, van de man sapoen, de man poer de man in de assemblee. Nee, de man poer de man appel, de man wet op, de man op een fractie toch? Ja. Niet in een fractie. Oké. En ik was voetbalteam toch? Ja. Niet in dat team met hij tak die net was al boom, je train boom. Ja. Je train boom daar wel lastig toch? Oké. Ik nog wel liever team toch, ik nog wel wat team toch? Ja, ja. Ik schrijf af toch, ik go dat training eten toch? Ja, ja. En dan maak ik alle slap training. Ik kijk wat dat betreft hè. En van zijn nog boeien afkomen. Ja. Maar tegen dat kan ook boem. En apartheidvoorzitter, no lobby massa en taktiek. Wie is nou boos aan je tegen maar aan de lopas haken? Maar Samsa. Sapot nee ede. Ja. Na dat aan vooruit. Ja. Maar Samsa want u ziet de man bij me qua aanzet voor ben naki pour maar ook even met mij tussen de man. Ik dacht de man uit toch. De kan wet aan in het parlement nog dat je pour me uit de fractie nou. De kan wet aan nou. Constitutioneel hof dit toch. Met Tjara wet go naar constitutioneel hof. De man schrijft constitutioneel de man fire. Want de man kan wet dat aan. Alle de DNA-leden. Als hij dat de van toepassen, dan dit toch. Dat partijvoorzitter je die mag doen. Terwijl het volk op jou gestemd heeft. Dat Het volk heeft op jou gestemd. Ja. Ja. Voor doen we ook de partijvoorzitter ook op omdat je nou al samen hebt. Ja. Je nou doe samen wanneer. Als je nog veel wacht die Oké. dus met de rest dat je wacht die Oké. Maar met de Taki no bijna kan Taki hoe dan voor door of 2025 dus. maar sabi ik ba, maar laat ik ook interview samen met sta afda. Na eerste want toch na True Media toch. Ja. A partij per mi de lid van Abo. Ja. Nooit meer door een ding zeker. No. Oké. Afvallig chic bas suma na suma. Oké, meneer Belford, hoe uw ministerschap, assembleeschap. En nou dat we abarakon in een real situation zouden nou. Zakonderen nou, een beleid voor de regering die zie. Hoe Shifa i pak een beleid voor Bouterse toen. En nou abi wantra situatie in een kondre we luku armoede in een kondre, we luku economie, we luku persvrijheid, we luku veiligheid, we luku democratie, we luku de maatschappelijke groepen, we luku corruptie, we luku de schulden. Zij pick it up den Sami Chakafe ja. Deze regerders. De man de diepte naar de zandis. De regerders dus. Via pin naar Abo. Alla den toe. Evenveel schuld. En die legt de man uit zal de man moest doen worden. Maar de man is niet arki. En dan moet je denken zo de schrijven en met money.
Ik heb maar genoeg adviezen. Je maar een archie pot de adviezen naar kranten. Sumai die advies ABOP Ja. of aan regering? Maar pisten die voorzitter ABOP betak naar mij. Dan ben ik ja maar adviezen, maar daar maar vind ik. Mina moest gaan naar de regering stafra moro. Dan mina go moro en dan mi die bama. Die dan man een eer. Isabi. Dus dan we pot de adviezen mina kranten in interviews. Laat me pot de na kranten baga. Ama denka de orokba. Pota kama dena amanya balok ito, nga lep manya. Ma amusaka kagoro do. Amusaka kagoro wande. Tana auta libina bonalok tu. Yere no. De ana metito, de bus meti. Pota kwa keskesi. Tisha gona wa frok tu bo. Afrok tu to. Ja. Matang banyang ay sa kakagorof ko din mo trato. Ja. Afog mo abona frok tu mo. Ay gwa outra bonta. Ja. Is dat moment dat me wacht hier is. Oké. Maar if you look at Bouters Santoki, Samane Belford en Taki, wat beleid betreft. Maar dat met Taki een interview daar na ABC. Ja. Actueel heb je wel maken. Ja. Dat is allemaal. Dat is allemaal bepaalde mij doen. Maar ik kan wel precies aan met Taki. Ja. Dan moet ik ja lukken. Amai slim bouta. Amai ba NDP. Ja. Mi Taki te mi pot de mana seito. Ja. Dus ik ben aan het alle de presidenten voor Srangen. Ja. Vanaf Ferrier, dat was de eerste Dat was president. de eerste, ja. Lastig gouverneur, tevens eerste president. Ja. Poti baka Karaag. Amatu kisi. Karaag. No, no kis krak director. 87 toch no kisi sali toch ram swak sang. Oh, ja, ja. Ja, Sankar. Ja, Sankar. Ja. Oké. Pot Johan Ferrier, pot Sankar, poti Kraag, poti Weidenbos. Venetian. Bouta, de comité Santoquilla. Ja. Dan mi, ik poti tap een voetstuk. Harkin boom. Ja. Een boom bigi voetstuk. Een boom belfo, Masra Venetian. Ja. Echt waar. Oké. Dat beeld zat in mijn McJason Nasra. Ik wou een boom beeld houden. Voor mij kwam een mooi beeld voor Masra Venetian. Bijiwan. Hoe zei je dat? Omdat hij ama sorry. Dat 3 maal toe. Ama poersra na uit Katibo. Dat is spoor. Baka die bouterse bij de aan de macht. Venetian. Dat baka Venetian. Dan we poti Weidenbos. Zei je? Weidenbos is van de maar bij vergrijs aan. Hij heeft 2 belangrijke bouwwerken gemaakt in Suriname. De 2 bruggen. Ja. En onze bebouw, maar de waar bij creëren waar het zit tegen man. Koers besteken natuurlijk. Ja. En dan volk Kopura man. Dus Venetian, Weidenbos, dan noemen we Luku, Bouterse, Santoki. Want dat navara. De bakale man dat hij. De kapoti, een Ferrier, sabi. Maar Bouterse gaat voor Santoki komen. En als laatste. Omdat hij maar bij de president, of omdat hij maar, ja, bij de president. Dan moet hij maar dat bij Santoki. Laatste man. Dus wat ik kan verstaan. Dus Ramsewak, Kraag, Ik kon ook tot paleis, dus heb soort lijst de man. Kraag, maar Santoki je pot bakken allemaal. Allerlaatste, bakken allemaal. Of onder allemaal. Oké. Maar Bouterse, ik confess, maar lof de man. Oké. Maar eerste man naar Venetian. Oké. Dan, sami wa actie ete. If Filoko Santoki,
Bouterse, dus je tegen me Taki, dan toch je die Bouterse moro voor Shantoki. Ja. Ja toch? Ja, ja. Maar die is die, baka die zo felle oppositie ifu tegen Bouterse en no Santoki kon, dat lukt Santoki presteren. In heb je spijt van. Dat die? Afas wa, in feit a beleid voor Bouterse en no Santoki kon, wat mi den tak dat jepi, meki Santoki kon na makti, oppositie zij voor in de assemblee en Santoki kan makti, in heb je spijt van. Oh no. Nou, ik ben spijt van. Oké. Omdat die, luko, je voert een rechtvaardig strijd. Ja. En Amasan kon nou, maar moest voor beleid doen. Ja. Aangezien dat maar niet doen boem, dan de manier is het niet toch. Ik ben spijt van, als strijd ben ik door. Oké. 5 jaar boter plus 5 jaar deze man. Ik ga door. Maar ik geef dit op toch. Maar ik geef naar VP toch. Ja. Maar voor een strijd die gaan maken toch. Ja. Ja toch. Oké. Dan u aben. Wat betreft je opinie over het beleid voor no alles masafa sana je standpunt wat betreft het beleid. Dus daarom ik kon tak tumsi voeren hoe ik alles aan in een reeks. Juna presidentskandidaat alvast we jaren in de media, we arki binnen en buiten. Maar op vertrouwen dat je Taki, ja, hij kan presidentskandidaat worden. Wanneer heeft je werkelijk nou een presidentskandidaat? Maar ik tak om een lezen tak kijken, ik stel me daar beschikken. Oké. En het hangt af van het Surinaamse volk. Ja. If they want eerlijke, oprechte, dienende leider, dan is man moest tak ja. If de man sa de lonia baka free money gide te de man wani mama sa man ga buitenland maar de man moest kiezen die dat nu als er volk moest kiezen bewust voor een integere leider en dat is stem beschikking. Maar saya bedoel Nanga een dienende leider. Die denkt die is van samenleving. Tegen dat we is de tapas toeru. Na volk in belang in behartigen. Na volk is betaalbaar eten, betaalbaar medicatie, huisvesting, volksgezondheid, onderwijs, veiligheid moest dekken. If je maar zorgt voor die standaard van volk, dat wordt dat je dient aan volk. Want als volk naar een mooi onderwijs, dan gaat het te maken hebben met een dampvolk. Als volk naar een goede gezondheid, dan volk ons sterf uit. De veiligheid dat ik gegarandeerd heb van de no, dan veiligheid af van volk, die gevaar af volk, die virus is veilig. Als volk nog maar betaalbaar niet, dan volk of verhouden. Medicatie, even dat het betaalbaar voor een kleine man. Dan moet je dit toch. Als je nog maar bouwt als het dat volk. Betaalbare woning. Ja, dat pas volk moet staan. Dan zijn we maar een volkstem niet op. Er zijn al uitgewerkte plannen om zo gauw afvallig Taki naar Belford en die door naar de pastoor gelijk aanpakken. Gelijk. Nog een dure dienstreizen, of wat die samen rijden doen, dat moet rijden. Die auto is in conditie. Waarom moet ik een nieuwe auto, een splinternieuwe auto gaan kopen op kosten van de bevolking? Today president today go aan nieuwe dira. Je begint ja staat ten kosten. En het team samen moest de staat voor dat zijn.
Je dan verwacht je voor mij dat je komt de minister dat je kiest niet wat. Van wat kan je dan bij de minister? En als het wat je bent. Komt je naar volk dat maar rijden wat je vindt het toch? Kom je werken dat volk. Al 50 jaar afvallen discipline. Op en down, op en downs, op en downs. Het moet ophouden in stop. Dat als er volk, men kan juist op keus en tak naar de man die ziet, Belford olayaki. En dan moet je zie, dat is aan de kosten. Moet je zie afvolk op betaalbaar voedsel, veiligheid moet je zie dat kan ook gegarandeerd. Want dak boven je hoofd, no man. We gaan banen moeten creëren. Onderwijs moet ondergaan, heer, metamorfose. Plannen dit baan, dat kan om een deskundige onderwijsdeskundige. En zijn bereid om hun schouders onder het werk te zetten ook. Dus, en dan gaan we met dat met taxani. Nou, een aantal man met kikbaren, breed, zou ondersteunen. Dat is nou een plan. Ik wil ondersteunen. Het gaat per slot van rekening om Suriname. Koop dat kondre eens en voor altijd op een spoor. Kon ook een sheriffje morgen. Je gaat je red achter iemand die in het buitenland gezocht wordt voor drugstransporten. Hier te landen straks de pak in moet, want overval, bankoverval bepleegd. Waar zijn we aan toe als volk? Zijn we zo laag gevallen? Want dat bij mij bokom. Want je tak niet in een samenleving. En je ziet maar de dela mening dat je corruptie die geworteld in een samenleving. De presidentskandidaat van je pak als aan dat. Ja, wat plan te maken. Dus als de man die zit doen, meneer tak voeren. De man sap niet. Nu op boven vergaderen zal verdelen. Ja. Als sloop van hoofdbureau voor school, dat heb ik over Pengelstraat naar Gemeenschap. Ja. Dan gaan we teruggevallen. If afvallen kwani, dat daadwerkelijk onderzoek moest komen, stemt op Belford. Dat is je motor. Dus je van wat er ook moet kunnen proberen. Want we Taki, dat is die familie formuleren. A corruptie die geworteld in een samenleving. Want dat, en als ze niet het ministerie waar corruptie is. Ook toen naar de departementen, naar de ambtenaren, allemaal corrupt. Fa je pifu aan sandati, want als dat nou aan, is dat geen baar. Nou, big probleem. Te begin naar de big. Zo ik zeggen dat je Oké. Te gaan wat kriki. Ja. Ik kies de big visile aan je mara aan de trouwens. Ja. De chito de beren na lolo sa kisi. De chito de beren na chisani. De big boys in begin pak aan. Zolang ik pak wat aan pap inak de maar toe 3 moon. Ja. Aangepakt. Dat de mooiste revolutie. En dat is De man onder zich begin baby. Als een criminaliteit bij dat toch niet vergeten. Ja. Allemaal met nou aan elkaar is dat die door papa mata. Michael Melder, ja. Zonder een schot. Ja, maar sap niet toch? Alle de criminelen sap niet. Het is natuurlijk dat kalender zo'n team bij dat school tegen Gilasje. Dit op een veld. Bij de bureau ambtenaar naar school. Nou, dus we praten uit eigen ervaring. Ja. Dat kan wel, maar volk moest Jimmy Asigi. En vervolgens kwam ik op dat katibo. En volk moest pot met voorsta pastoor of dat pas mama pura volk. Dat pas mama pura volk, maar dan ben ik mama koffering money die is dat pa maar money. En mij komt bij je geest. Mij komt bij je geest. Ja. En bakala daarbij geleverd. Nooit je guafis. Alalis die wang barkim go beja maar moet dat met bare gitaki. If not dat you want, nou, it's up to you. Oké, meneer Belford. Hoe jere utaki ruim wayuru.
Weet je grand tangi dat die jona okasi ben kan taki nangai. If je bij apwansan if taki sa ibo takete. Nou, ik ga er tangi toe en schrijf je dat. If a occasie no doro, mi no maar taka na jou dat. Schrijf dat correct uur, bijna 60 minuten. Ja. En de tralie is kan abo morgen chatu of abo de haast. Ja. En dan mi no wana sandat. Ja. De plannen boom. Ja. Dat ik mo gotti de maand na US hockey voor motivatie. Ja. Als schoolleiding karmi. Dan pak ik motivatie dat we plannen. Ik door also voor 11:30 mo bellen. En mi ben probeer bel je werkelijk maar. Je bent daar straat. Oké, dan later ik bel me toch. Ja. En zo Taki, dus mi nou een man van wordt. No hoor mi nou mi wordt. Ja. Dan mi wacht je toch. Mi no mek no atra deal. Ja. Je wacht je speciaal. Dus we kijken op naar volgend interview naar jou. Ja. En met die kijkers en luisteraars die saben voor bij de live. Nee. Aan de live. Nee, mo uploaden. Oké. Ja. Dan de man zou looking, dan mijn accident gratangi. En natuurlijk ben ik mens, ik ben niet volmaakt, ik zit vol fouten. Maar toch me probeer broken giu, tap die vast. Ja. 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 Sande voodoo. Na akondre die en familie aan pakken aan. Ja. Ja. Iedereen heeft zijn dingen, maar mijn legacy is daar. Ja. Abu Brada na sadat nu aan Taki. We kunnen naar Connie en actie dat voor bless you. En ik was shoot moeder pakken naar morgen. Bless. Grand tangi.